Nee, we gaan vandaag niet de stad Oostende bezoeken. We zijn wel in Oostende, maar daar gaan we langs lopen doorheen de Japanse tuin. Ik ben Eddy, welkom bij Travel Topper. Nu, voor de Japanse tuin die hier is aangelegd in 2001 was dit het zwembad van dit mooie park hier. Het Oostense openbare park was voor 1974 de privétuin van de koninklijke chalets van Leopold II en later van de koninklijke villa. De paden werden voorzien van 4 beeldengroepen die kopieën zijn van de tuinen van het kasteel in Versailles. Vandaag ben ik in Oostende en sta ik voor de ingang van de prachtige Japanse tuin hier in dit Koningspark. Deze tuin is ontworpen door Takashi Sawano en werd in 2001 door toenmalig prins Philip van België geopend. De naam van de tuin Shinkaitai is trouwens heel goed gekozen. Dat betekent niet meer of niet minder dan diep, diepzinnig en geleerd. En verwijst naar de geschiedenis van deze tuin waar hij toen is gecreëerd. Het staat ook voor traditie en dat merk je op de manier waarop deze tuin is aangelegd. Kai betekent dan weer zee of oceaan en dat is een verwijzing naar de vijver in de vorm van een schildpad die het hart van deze tuin vormt. Tai betekent tuin, maar ook heiligdom en dat is precies wat deze plek is. De Japanse tuin hier in Oostende is niet zo groot, maar op een betrekkelijk kleine oppervlakte worden verschillende landschappen uitgebeeld. Je kan hier rustig rondwandelen en genieten van de zorgvuldig aangelegde paden en bruggetjes. Het is een oase van rust en groen, midden in de stad. Zo, hier in het Koningspark van de stad Oostende neem ik afscheid van u en gaan we deze vlog besluiten. Ik hoop dat je ook genoten hebt van ons bezoek aan de Japanse tuin. Heb je nog een vraag voor mij? Laat het gerust weten, ook in de beschrijving en via e-mail. Bedankt om te kijken en blijf me zeker volgen. Tot ziens, bye!